Het gebruik van fossiele brandstoffen is verantwoordelijk voor ongeveer 2/3 van alle broeikasgasemissies, de belangrijkste oorzaak van klimaatverandering. Met name door de hoge kosten wordt energie nog maar in kleine mate duurzaam opgewekt. Het Dutch GreenTech Fund stimuleert startende ondernemingen met innovatieve en duurzame ideeën. Zoals het bedrijf Ampix Power, een spin-off van de Technische Universiteit Delft. Zij ontwikkelden de Powerplane. Met dit zweefvliegtuig kan op grote hoogte schone energie worden opgewekt in een wereld waar klimaatverandering geen vraag meer is, maar werkelijkheid. Ampix Power ontwikkelt de Powerplane. Dat is dit vliegtuig wat je hier ziet. Wat we proberen te ontwikkelen is een alternatieve, een groene energiebron die uiteindelijk goedkoper dan kolencentrale stroom gaat produceren. Het bijkomstig voordeel is dat doordat wij veel minder materiaal gebruiken, dat we uiteindelijk ook veel minder visuele impact en geluidsoverlast zullen produceren dan welke andere groene energiebron dan ook. We gebruiken een zweefvliegtuig die we aan een kabel knopen om vergelijkbare banen te maken als een gewone conventionele windturbine. Hieronder zit de elektronica en de software die we nodig hebben om een automatische piloot het systeem te laten besturen. Als gevolg van de patronen die autopiloot kiest, komt er op deze kabel heel veel kracht te staan. Die kracht zorgt ervoor dat deze trommel gaat ronddraaien en uitrolt. Deze generator die eraan vastgemaakt zit, zorgt ervoor dat deze omzetting van kracht in stroom efficiënt gebeurt. De Powerplane vliegt op grote hoogte, waar de wind sterker en constanter is dan aan de grond. Hierdoor kan met dezelfde capaciteit meer energie worden opgewekt. Powerplane maakt vergeleken met een conventionele windturbine tegen 10 keer minder materiaal, 2 keer zoveel stroom. Wat we eigenlijk doen is materiaal vervangen voor informatietechnologie. Veiligheid staat bij Ampix Power voorop. Zelfs het huidige prototype voldoet al aan alle veiligheidsnormen die door Inspectie Verkeer en Waterstaat normaal gesproken aan de burgerluchtvaart gesteld wordt. Niet alleen dat, maar ook binnen het opkomende veld van Airborne Wind Energy loopt Ampix Power voorop om gezamenlijke veiligheidsnormen vast te stellen. Zodoende kunnen wij garanderen dat uiteindelijk een commercieel product tegen de hoogst mogelijke veiligheidsnormen wordt geproduceerd. De ontwikkeling van de Powerplane heeft tot nu toe geleid tot een aantal prototypen waarmee de haalbaarheid van de technologie is aangetoond. De volgende opschalingstap resulteert al in een commercieel systeem dat net zoveel stroom produceert als een middelgrote windturbine en tegen lagere kosten. Na verdere opschaling zal een kostenniveau bereikt worden dat concurrerend is met elke andere vorm van elektriciteitsopwekking, inclusief kolencentrales. Dit is echt een fantastisch bedrijf met een baanbrekende technologie. En je ziet dat hoogwaardige technologie gepaard gaat met een state-of-the-art ontwikkelingsteam en een zeer capabel management met een enorm ambitieniveau. En die ambitie willen wij graag steunen met het Dutch GreenTech Fund en het Mainport Innovation Fund. En niet alleen met kapitaal, maar ook met de kennis van onze partners. Bijvoorbeeld met KLM, Schiphol en TU Delft, met hun kennis van de luchtvaartsector. Maar ook de energiefinancieringskennis van de Rabobank en de lobbykracht van het Wereld Natuur Fonds. En straks moet dit een exportwaardig product opleveren.